alleen in Syrië. Oké, is men gek op de bank. Lekker, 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 lekker. Maar ook de Europees. Oké, willen graag onze bank. En mensen niet vergeten, je moet de bananen altijd eerst wassen en dan schillen. Yo, wacht even, ik hoor een lach daar. Mevrouw, nog een keer die lach, ja, mooie lach. Dat komt van die kant, oh ja. Dus je moet de bananen altijd eerst wassen en dan... Want vooral met het coronavirus, anders bij de pizza. Ja, oké. Gorbachev.
gezellig, gezellig.